analisten bij de woning bij dat. Dan gaan we 3 jaar gekeurd. En als die jaren goed gemaakt zijn, dan mogen die zo direct al hier naartoe komen. Dus die gaan 3 jaar. En die jaren worden gekeurd in 3, 2. We hebben de EHBO aanwezig. D, gegeven
We doen nog heenvleugels. Verwachten om te gaan keuren door de jury.
Twentes. En daarvan wil ik graag nummer 71 tot en met 74. Oh, ik zeg het verkeerd. Ja, nee, ik zeg het wel. 71 tot en met 74 naar baan 2. In baan 2 zijn we klaar met de enters en nogmaals verzoek aan de Twentes nummer 71 tot en met 77 naar baan 2. Op eigen tempo, hè? Mooi, bedankt.
Hebben geluid. Goedemorgen. We zijn bezig met een groep 3-jarige paarden in het zonnige Schijndel. Je moet altijd zonnig denken, dan wordt het straks vanzelf droog. We beginnen met nummer 87. We hebben al een paar gehad, maar nummer 87 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een halsstand die iets horizontaal is. Die komt ook iets diep uit zijn borst. Ook een lichte onderhals. Paard is wat steil in zijn schouder. Dan zou een 3-jarig paard ook iets sterker in de rug mogen zijn. Kruislende aansluiting zou dan ook iets sterker mogen zijn. Paard beschikt over een goede kruisligging. Ook voldoende lengte in dat kruis. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Ook het achterbeen is wat een lange schenkel ten opzichte van het voorbeen. Het paard stapt wel, maar is voldoende ruim in de stap, ook actief in die stap. In draf, dan blijft hij op de voorhand en dan heeft hij wel eens wat moeite met de tact. En zou hij ook meer zweefmoment moeten hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 87 is a stud book, no preemie. Weer volgende trainingstallen.
klaarstellen met de rijkvreugde bij de verjaardag, de verjaardag hier. En bij de Veulens hebben we een eerste premie voor nummer 48, IJsbrand van S. Een team uit de Duitse Sterrenmelding, Elske van de Klein. En IJsbrand van S is eigendom en gevolgd door familie van S uit Sliedrecht. Van harte gefeliciteerd.
drukken.
in de Veulenlaan wachten we met smart op veulens. Dus als u uw veulen laat sturen, kom dan naar de veulening baan 1, dan kan de jury daar verder. Dank u wel. Tijdens de uitspraak voor de groep tuinmeisjes. En er heeft een mooie groep tuintjes gekeurd. We beginnen met de uitspraak nummer 73. Zijn er hier? Nummer 73 is een lange lijn venter. Het was op voorhand gebouwd. Het zou iets meer laten bouwen over de jeugduitstraling. Op toen spreken in de hol, op de hals heb ik nu wel graag wat licht willen zien. Toen de lengte in de hals, ook verticaal gesteld. Bovenlijn dus correct, kruis heeft toen de lengte gewoon helder. Weerwerk goede kwaliteit, maakt deze dus een acceptabel werk. In staat voldoende ruimte, zouden we graag wat meer tacht willen zien. Inderdaad, aan de lijf, maar op de voorhand, wat een voldoende ritme, zal wat krachtiger. Dus staat inderdaad, zou je dat meer mogen overtuigen, krijgt het eigenlijk een de ritme. Dan 77, op de lange lijn Merrie, die de jeugduitstraling heeft, voldoende spreken dus in zijn hoofd. Op de lange hals, die verticaal gesteld is, correct hoofdlijn, kruis heeft voldoende lengte, zou dat helpen. Ja, het weerwerk zou we graag wat meer kwaliteit willen zien, zijn dat correct gesteld. De start zien we voldoende ruimte, ook voldoende maken, zouden we graag wat krachtiger willen zien. Inderdaad, voldoende ruimte. Alleen blijft hij dan op de voorhand, zouden we graag zullen achtertreden, dat het meer ondertreedt, vandaag die derde prima. Dan staan we nummer 72. De lange lijn Merrie, die ook op de voorhand gebouwd is, voldoende spreken dus in zijn hoofd, een lange verticale hals heeft, correct bovenlijn, kruis. Zou we meer lengte mogen hebben, wel correct qua ligging. Weerwerk heeft voldoende kwaliteit, achtertreden praktisch hout werk. In staat zien we voldoende ruimte, dus matig in de stad, zouden we graag wel wat krachtiger willen zien. En inderdaad, ook een ruime dag, voldoende buiging heeft in het achtereen, dus zien we wel wat hoog ritme. Vandaag dan een tweede premie. Nummer 71, op de lange lijn Merrie, die iets meer opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Op de loensreken is in zijn hoofd, de hals heeft wel lengte, zou wat verticaal gesteld kunnen zijn, dat het een correcte bovenlijn heeft, kruis is wat helft, heeft ook de lengte. Weerwerkkwaliteit is voldoende.
afdeling van Hoogzand. In stad voldoende ruimte, die ook voldoende tact. En is ook voldoende krachtgeveiligd. Inderdaad, zouden we ruimte kunnen, mits dat schouderij, inderdaad, het onvoldoende weergemeenschap dus voldoende krachtgeveiligd. Vandaag een tweede ring. Dan nummer 75. Wanneer je een woordstalen onderrichting heeft, op het spreken is het hoofd kunnen zijn, een verticaal een lange hals heeft, correcte hoofdlijn, op het kruis, zodat het helder op voldoende lengte. Heeft fijn neerwerk met voldoende kwaliteit, waarvoor correct gesteld is. De stap voldoende ruim en pragmatig, zodat we graag iets krachtiger hebben te zien. Draf is een ruime draf. Op voldoende kracht zet, waarbij de achterin goed doortreedt. Vandaag dan een tweede ring. Zeker. We hebben hier nummer 91, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals, die ietsje horizontaal is. Schouders zou ietsje schuiner mogen zijn. De rug is wat strak en vooral op een lendenpartij is het paard heel strak. Je ziet het ook wat terug in beweging. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is hard en droog, maar we zouden graag wat meer bespiering op een schenkel willen zien. Het paard is in stap voldoende ruim, maar zou er wat meer kracht in mogen hebben. In draf zou je opwaarts mogen en het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En dan met de uitslag de 76. Dat is een goed ontwikkeld en hoofd zou maar spreken kunnen. Een lange hals. Results of number 91 is taken in the stud book without a premie. Voldoende kwaliteit in het neerwerk. Achterin is fracties aan de en materiaal hoeven. In stap zien we voldoende ruimte. Op de tact in de stap. En we zien ook veel kracht en achteren. Inderdaad, ook daar zien we voldoende ruimte. We zien veel buiging in de achterin. Zou misschien wat meer door kunnen treden, maar heeft alleen al voldoende balans. Krijgt vandaag een eerste premie. Dan komt in deze groep nummer 74 op de royaal 220. De hoofd zou misschien de fractie spreken kunnen. De hals is wel op de lengte, voldoende met elkaar gesteld. Dan de correcte bovenlijn, kruis op de lengte. Beenwerk in goede kwaliteit, royale hoeven. De stap is ruim, voldoende krachtig, achterin treedt daar goed door. Ook veel landscheiding in. In de draaf, we zien een heel sterk achterin gebruikt. Zoals weermoment, veel houding, komt daarin een hele goede balans. Ja, zeker in de regel overtuigd te zijn vandaag. Het resultaat van de eerste premie. Eigenaar van de activiteit.
We zijn eruit. Dit is onze eerste groep driejarigen. We hebben hier 8 paarden gekeurd. 2 paarden zijn in stamboek opgenomen, nummer 87 en nummer 91. Even wat vooraf, we hebben de spandoeken weggehaald, dat is jammer voor de sponsor, beter voor de paarden. Want de paarden waren er een beetje bang voor. En ook, we hebben vorig jaar nogal veel aandacht besteed in de Friso aan het aanjagen van de paarden, zweepgebruik. Ik wil toch vragen dat het zweepgebruik wel wat minder kan, want ik hoor hiernaast ook allemaal kletsen en sweepen met de zweep. Paard loopt makkelijker op eigen benen zonder dat geklap, dus graag een beetje rekening daarmee gaan houden. Dan gaan we nu met de talvolgorde verder. Ik begin met nummer 86, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals die wat horizontaal is, een goede schouderligging. In de bovenlijn zou hij ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lende-aansluiting voor een driejarig paard mag wel wat sterker. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard heeft een recht achterbeen. De stap was voldoende ruim en in draf was hij wat op de voorhand, zou hij wat meer souplesse mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 88, een paard met een voldoende edelhoofd, ook wat een horizontale lange hals, een goede schouderligging. Ook in de bovenlijn, vooral de rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is licht hellend en zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is ook licht zabelbenig. In stap was het probleem bij dit paard een beetje, hij was wat kort en wel actief. In draf zou hij ook meer is hij wat op de voorhand, zou hij meer te dragen mogen komen. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 89, ook een paard met een edelhoofd, een voldoende lange hals, die verticaal gesteld is, ietsje schuin, een goed schuin schouder. Maar het paard zou ook in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, is wat gerekt in het middenstuk. Kruis-lendenpartij zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ook iets hellend. Het paard is ook iets licht zabelbenig. In de stap mag hij meer ruimte maken en ook iets meer kracht in die stap hebben. In draf ook zou hij dan meer te dragen mogen komen en het achterbeen meer onderplaatsen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Paard nummer 84, een paard met een edelhoofd, een hals die ietsje zwaar is en ietsje diep uit de borst komt. Schouder is wat steil, in de rug zou het paard ook ietsje sterker mogen zijn. Het paard heeft een goede kruisligging, die ook voldoende lang is. Het paard is licht onderstandig, heeft een iets sabelbenig achterbeen. Maar het paard was in de stap heel ruim en krachtig, zet het achterbeen goed naar het voorbeen toe. In draf was hij opwaarts, had hij ook een goed achterbeengebruik. Dit paard wordt vanwege goede bewegingen opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan krijgen we nummer 85, een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die goed gesteld is. Een schouder die er goed in ligt, de rug en vooral kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard is wat sabelbenig. Het paard wat ruim stapt, ook goed door zijn lijf stapt. In draf zet hij het achterbeen ook goed onder de massa. Dus heeft hij ook veel zweefmoment. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Dan hebben we nummer 90, ook een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals, ietsje horizontaal. Goede schouderligging, sterke bovenlijn, hele sterke bovenlijn, goede kruisligging. Het paard is licht zabelbenig, maar een paard wat heel ruim stapt en actief stapt, goed door zijn lichaam. En in draf blijft hij iets op de voorhand, maar heeft hij heel veel buiging in het achterbeen en het voorbeen wordt ruim weggezet. Het paard wordt vanwege een goede bouw en ook een goede draf opgenomen in een stamboek, ster
Met een eerste premie. So now the results in English. Number 87 and 91 is taken in the stud book without a premie. And number 89, 88 and 86 is taken in the stud book with a third premie. Number 84 is a star with a second premie. Also 85 and star with the second premie. Number 90 star with the first premie. Als de linten zijn aangehangen, dan willen we graag een ereronde. Even wachten tot de lintendames in veiligheid zijn. En dan willen we graag een muziek. En krijgt de volgende groep 3-jarigen voor de vooropstelling. We lopen al iets achter, dus graag jullie medewerking om zo snel mogelijk te werken en de vooropstelling te maken voor groep 6B.
Ondertussen is in baan 2 de rubriek 5 van start gegaan. Medewerking van 4 jaar oudere speutelboekleiding voor opname stapboek en eventueel sterfverklaring. Goed, de voorstelling is compleet, dus we kunnen daarin. Rubriek 6b.
Herman. Open voor managebeurzen die dus gaan melden aan E1. De managebeurzen graag melden bij baan 1. Hier de uitslag van nummer 92. Een paard met een edelhoofd. Heeft ook een lange verticale hals. Goede schouderligging. Ook voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is een beetje hellend. Maar wel voldoende voor lengte. Het paard beschikt over voldoende hard en droog beenwerk. Het paard zou in stap wat ruimer mogen stappen. Ook met wat meer tact. In draf, ja, dan houdt hij zijn rug strak. En dan komt de achterhand niet onder. Hij blijft helemaal op de voorhand lopen. Zou je ook wat meer zweefmoment mogen hebben. Vanwege de bewegingen wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The results of 92 is taken in the stukbook without a premie.
En dan is het mijn eerste gebeurd. Het is het nummer 26, je ziet aan. Een chatdochter uit een echte moeder, gevolgd in een eigen moeder, Thijs en mij ook. Van harte proficiat.
laatste inrichting zijn gebeurd. Dus graag allemaal terug naar de baan jouw werkingen, zodat daar kunnen kijken wat de uitslag is. Dus graag, maar niet, of die met terug kan komen en naar baan 2 en alles hier te doen. De rubriek 5 is klaar voor de beoordeling. Dus vraagt de paarden die terug mochten komen naar baan 2.
voorstelling vormde baan 2, rubriek 5, op kop voorlopig 83, gevolgd door 82 en dan 81. Dan zijn we toen een wedstrijd van de Ring van Vijf, 4 jaar oude burgemeester, voor stamopname, 5 paarden gekeurd, nummer 79 is opgenomen in Istanbul en nummer 80 opgenomen in Istanbul voor premie. Aan de premiewagen gaat terug, starten we met nummer 81. Is een merk die aangelijn is, dat lichter in de massa zou mogen zijn, voldoende sprekend in de hoofd, hoofdhalsbinding zou het licht kunnen, als heeft lengte, zal wel effectkader gesteld mogen zijn, voldoende bovenlijn, met een even lang kruis, die goed neer is. Beenwerk zouden we graag wat beter in de kwaliteit willen zien, dat wordt gesteld. Er staat dus ruim voldoende dramatig, zouden we graag krachtiger willen zien. Inderdaad, blijft van de voorhand wel op de ribbenlijn, dan aan de overkant. Met wat daar opgenomen in Istanbul met een derde ring. We gaan door met nummer 82. Qua lange lijn beneden die veel behang heeft. Bovensprekend is in de hoofd, iets wat zwaarder dan de halsbinding is. Deze mensen zouden we de halsafstand verticaler willen zien, of wat meer hals zijn, zodat hij niet te staan. Terwijl een recht bovenlijn heeft, voldoende kruislengte, dat hellend. Beenwerkkwaliteit is voldoende, ook de standen van de beenwerk zijn correct. In staat zouden we graag meer ruimte willen zien, en natuurlijk wat gehaakt, daar op de tak in. Inderdaad, nog voldoende ruimte. En zo achterin dat meer onder de massa geplaatst mogen worden. Inderdaad, iets hoger ritme. Maar onderal opgenomen in Istanbul met een derde ring. Dan op kop geplaatst in deze groep nummer 83. Dat is een lang gelende podiumtaalgebouwerij die veel ruisuitstraling heeft, met een sprekend hoofd, een lange hals die goed gevormd is, correct bovenlijn, kruis zal wat langer kunnen zijn, de fractie hellend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook goed gesteld, stap, en zeker met de grondstap mensen goede ruimte, ook de tak erin, en toont ook een goede kracht. Inderdaad, zien we goede buigingen achterin. Soms misschien krachtig mogen zijn, maar maakt wel veel houding inderdaad. Met wat opgenomen in Istanbul, sterk gedaan en een tweede premie. Gefeliciteerd.
super mooi resultaat met een sterk tweede B voor het gedragsnummer 83 en een derde B voor het gedragsnummer 82 en 81. Tot een bedoeling waard om het 4 jaar oude veulen en waarmee die 4 jaar keurig is van eigenaar provisie. Luchtlands in veiligheid en Republiek 5 een eerronde, mooie tweede presenceremonie. Even muziek erbij. Op de rubriek 7 melden wij aan 2, de rubriek 7 naar aan 2. Dus raadvaardig voor de rubriek 7 kun je van 4 jaar oude standbewijs naar baan 2. Graag de eerste paarden voor de rubriek 7 naar de rubriek 2. Nogmaals, voor de rubriek 7 mensen kunnen gewoon onder bedaling en gekeurd worden, dus geen vooropstelling. 4 tot en met 6, sorry, 4 jaar
zijn in een opleiding. Als je nu afvraagt van wat gebeurt hier nou eigenlijk allemaal, wat doet die jury, wat voor paarden zijn dit, hoe spelen dit spelletje, dan kun je aanmelden bij het secretariaat voor een opleiding, en dan ben je alle inhoud te horen. Die opleiding die is zo later, dus je kunt daar gewoon naartoe gaan. Het secretariaat is dit is de tent bij de ingang van een grote baanzaal. En dan moet je meedoen. En dat is natuurlijk zonder kosten. Een opleiding gaat nu dadelijk van start. Zeer welkom.
6B met alle kinderen. De voorlopige opstelling in rubriek 6B is nu gaande. Want het is spannend, blijft het zo veranderd nog. De jury is nog in de raad. Driejarigen. Ik begin met nummer 97. Een paard met een edelhoofd, heeft ook voldoende halslengte. Zou iets horizontaler mogen, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat in de stap iets meer ruimte mogen hebben. Maar vooral in de draf zou je opwaarts mogen draven en het achterbeen meer onder het lichaam plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Ja, is goed. Dan krijgen we nummer 94, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer neklengte mocht hebben. De hals is voldoende van lengte en heeft een lichte onderhals. Schouder is voldoende van ligging. Het bovenlijn is een goede sterke rug. Alleen kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Ook het kruis is iets kort. De stap van het paard is voldoende ruim en ook voldoende krachtig door het lichaam. In draf is hij wat neerwaarts, zou hij wat krachtiger mogen. En zou het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 99, een lang gelijnd paard, voldoende edel in het hoofd, heeft ook een lange hals die iets horizontaal is. Schouder is goed van ligging, heeft veel schoftontwikkeling. De rug is voldoende sterk, alleen kruis-lendenpartij zou sterker mogen zijn bij een driejarig paard. Kruis heeft voldoende lengte, ietsje hellend. Voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is een stap, voldoende ruim.
In draf is hij voldoende opwaarts, zou hij iets meer zweefmoment kunnen hebben. Paard wordt ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 98, een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is, ietsje stijl in zijn schouder, heeft ook veel schoftontwikkeling, heeft een iets gerekte middenstuk, kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Paard is beschikt over een lang voorbeen en een stap die ruim is, ook goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou iets meer snelheid in het achterbeen kunnen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Paard nummer 95, ook een paard met een edelhoofd. Voldoende lange hals, zou iets meer nek mogen hebben. De schouder ligt er goed in. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis-lendenpartij zou je wel ietsje sterker willen zien. Heeft een voldoende lang kruis. Het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. Paard wat goed stapt. En in draf heeft hij veel zweefmoment. Ook een heel goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 93, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals met een goede buiging erin, heeft een goede schouderligging, de rug is voldoende sterk, ook het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend, maar een paard wat heel ruim stapt, goed door zijn lichaam stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Gefeliciteerd. So now the results in English. Number 99, 94 and 97. All taken in the stud book with a third premie. Number 98, number 95. And taken in a stud book with a star and second premie. 93 is a first premie star mirror. Als we dan even de lintendames en de voorzitter in veiligheid hebben, dan willen we graag een ereronde. Meiden. En dan willen we graag een muziekje voor de ereronde van rubriek 6. Een prachtige eerste premie, gedaan voor 93. Twee mooie, twee premies sterren.
voor rubriek 6C om aan te melden voor de vooropstelling in baan 3. Dus alle paarden die voor 6C naar de vooropstelling. En het is droog geworden. Heerlijk. Dus catalogus 100 tot en met 107 naar de vooropstelling baan 3. En ondertussen is ook weer, zijn ook weer in baan 1 twee eerste premieschappen. Catalogus nummer 56, Sarah G. en Nederlandse dochter uit de Sjaard Sterber. En catalogus nummer 58, Liefke O. een wijndochter uit de Johannes Ster moeder. Catalogus nummer 56 is gevonden in een eigendom gereageerd in de Monton en catalogus nummer 58, Liefgebouw is gevonden in een eigendom bij Nederland uit Brugge. Van harte proficiat allebei met deze mooie eerste premie. En alle veulens die de eerste premie kregen vanochtend, even wachten tot op het einde van het ochtendprogramma, dan wordt bekendgemaakt welke van de eerste premie veulens worden uitgenodigd voor het kampioenschap. Gisteren zijn er ook twee heenstreus en twee heenstreus geselecteerd die mogen deelnemen. Dat zijn catalogus nummers 1 en 11 van de heenstreus en catalogus nummers 35 en 38 van Merkieveus. Een oproep voor catalogus nummer 100. Catalogus nummer 100 met spoed naar baan 2, sorry, baan 3. Catalogus nummer 100 met spoed naar baan 3. De vooropstelling is begonnen. Ik krijg door dat deze groep compleet is, catalogus nummer 100, 104 en 105 zijn allemaal, sorry, catalogus nummer 100 is afgemeld.
Dus rubriek 6c, 100 en 101 zijn afgedaald en 107 is daar verlaten vanwege dat het wat te druk is voor de paard. Een kleine groep.
opent aan catalogus nummer 123, 125 en 126 met spoed naar baan 2. Dus dat is 124, 125, 126 met spoed naar baan 2, dus de keuring van de 40 jaar. Dus voor een rubriek 7, 4 jaar oude standboekreis, worden we opgeroepen 123, 125 en 126 met spoed naar baan 2.
dan verwachten we hier 1-3 op de 3-jarige en de komt er een aan.
zijn dadelijk dat we link 3 en link 2 tegelijkertijd gaan beoordelen. We gaan link 2 krijgt de voorrang, sorry, baan 3 krijgt de voorrang, uit de 3-jarige. De 4 zullen dadelijk als eerste en 2 er al maar terug kunnen komen en dan wat daaruit daarna direct aansluiten ook de uitslag van baan 2. In de vooropstelling de kaartennummer 102 als eerste, dan 104, dan 106 en dan 103. Dus de opstelling van de 6 als eerste 102, dan 104, 106 en 103.
de kinderen onder de hand. En dan proberen we te voorkomen dat er gebeuren. En zeker bij de in- en uitgang en de plekken waar het maar worden langs geleid. Dus in baan 3 voor de beoordeling van rubriek 6c wachten op de uitslag. En daarna aansluiten we dan direct in de rubriek, of in de ring 2 de groep voor de uitslag komen. Paard 103, Nova van der Dulven. Paard wat goed in het rastype staat. Met een mooi hoofd. Veel behang. Het paard wat verder goed gebouwd is, voldoende in het beenwerk. Iets sabelbenig, royale hoeven. In stap liet hij ook goede tact zien en een goede ruimte. In draf hadden we graag wat meer souplesse en wat meer oprichting willen zien. Vandaag krijgt het paard opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nou, dan neem ik het nu weer over. We hebben nu nummer 106. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die verticaal is. Voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. Het paard heeft ook een goede voorbeenstand. Hij is ietsje recht in het achterbeen. Paard wat in de stap nog wat moeite heeft, hij zou wat ruimer moeten stappen en ook meer door zijn lijf moeten stappen. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende goed achterbeengebruik. Zou iets meer zweefmoment daarin kunnen hebben. Paard komt ook in het stamboek met een 3e premie. Paard nummer 104, een paard wat goed in het rastype staat. Zou ietsje meer neklengte kunnen hebben, maar een verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Heeft een goede voorbeenstand, achterbeen is ook goed, een goede hoek in het achterbeen. Paard wat makkelijk stapt, goed door zijn lijf stapt. In draf zou je iets meer souplesse mogen tonen en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Maar vanwege goede bouw en veel ras wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek ster met een 2e premie.
Nummer 102, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ook iets meer nek mogen hebben. De hals is wat zwaar, komt wat diep uit de borst, heeft wat onderhals. Voldoende schouder is ietsje steil, in de rug zou ietsje sterker mogen zijn. De lendenpartij is wat gedreven. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat goed beenwerk heeft. Paard wat makkelijk stapt, ruim stapt en stapt ook ruim over. In draf zou je hem graag iets opwaarts zien draven met het achterbeen iets meer onder het lichaam geplaatst. Maar al met al wordt het paard opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. So now the results of this group, number 103 and 106, taken in the stud book with the third premie. Number 102 and 104, all to star with the second premie. Van harte gefeliciteerd eigenaren. Terwijl hier de lid van de aanhanger ga ik door naar baan 2 voor de uitslag van de Dan beginnen we met nummer 127. Een lang geleide, aangesloten met even een boomstreek op. Verticale hals die voldoende lengte heeft, voldoende is een bovenlijn en lang kruis heeft met een goede ligging. Beenwerk zo rechtgesteld en zo dat die kwaliteit nog uitstralen. Staat ruim en diep, zo wat meer tact kunnen hebben. Inderdaad, blijft je dan op de voorhand zo achterin wat verder in mogen treden. En zo daar ook een splashing mogen laten zien. Daar staan we in de derde beweging. Dan zag ik nog 123. De lage gelijkelementen die praktisch onwaardig gebouwd mogen zijn. Voldoende steken is in de hoofd. De hals heeft de lengte, nogal voldoende verticaal. Correct bovenlijn, kruis wat meer lengte heeft, dus wat helpend. Voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook correct gesteld. In staat zien we voldoende ruimte. Zo op dit moment zouden we wat meer tact mogen laten zien. Inderdaad, ja, laat de bovenlijn ook daarin wat vast. Zo graag wat meer lossigheid willen zien inderdaad. En het achterbeen wat verder onderaan gaat laten.
Correcte bovenlijn, kruis in lengte is wat helder. Een goede kwaliteit in het beenwerk, fijn beenwerk, staat zien we goede ruimte. Zodat ietsje gehaakt zijn, dat komt wel voldoende kracht. Inderdaad, zo'n goede ruimte, zien we een goede buiging in het achterbeen. En toen wij op een mooi zweefmoment op deze meter daar sterk en tweede been. Daardoor in eerste instantie ook zo met de ranking. We hadden normaal Dan komt de baas nummer 129, een grote raamgelee, een royale ballenherrie, voldoende streken is in zijn hoofd, een lange hals die goed gesteld is en goed gevormd is, met een correcte bovenlijn, veel lengte in het kruis, beenwerk, vrouwen die kwaliteit kunnen uitstralen en wel royale hoeven zijn sterk correct gesteld, start is ruim en een goede takt, goede kracht. En inderdaad, ook veel ruimte, zien we veel zweefmoment maken in een goede houding, maken goed gebruik van het achterbeen. Vandaag ook sterk met een tweede premie. Gefeliciteerd met deze mooie resultaten. Een oproep voor de 4 tot 6-jarige ceremonies voor keuring in baan 2. Wie hier is met een paard kan meteen de baan in.
dit ingaan 2, 3, 8, prestaties van 130 tot en met 134 kunnen worden gekeurd. Dan volgt hier de uitslag van nummer 108. Een paard wat heel veel rasuitstraling heeft. Een 3-jarig paard met zoveel behang zie je niet zo vaak. Het paard heeft ook voldoende, heeft een edel kopje. De hals zou iets meer lengte mogen hebben. Het schouder is wat steil. In de rug zou het paard ook iets sterker mogen zijn. Heeft de lendenpartijen weer wat gedreven. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou ook meer jeugdopdruk mogen hebben. Is wat vroeg rijp. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het achterbeen zou iets meer hardheid mogen hebben. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken, ook wat actiever kunnen zijn. In draf blijft hij wat op de voorhand.
mist hij daarin wat zweefmoment. In totaal wordt het paard opgenomen in het stamboek. Number 108 is taken in the stud book without premie. Bijna de 2 wordt verwacht op de kansnummers 130, 132 en 134. Graag melden bij de baan. 102, 130, 132, 134 naar baan 2.
is heel helder, met de beginsspeulen van vandaag is de kataans nummer 48, dus van harte uitgenodigd voor de kampioenskeuring. En bij de mannenkeurings is dat kataans nummer 58. Er zijn twee eerste premiekeuzes die terug worden gevraagd voor het kampioenschap. Laat ik even weten dat de komst en de zodat we het kunnen inbedden in ons programma. Kataans nummer 58 en kataans nummer 48. Tijdens sluit zich aan bij de kampioenskeuring, waar al van gisteren kataans nummer 1 en 11 van de ministerieus voor de administratie terugkomen. En kataans 35 en 38 van de managementkeus. Dus we hebben 3 hekkeus voor de kampioenskeuring en de managementkeus. De kampioenskeuring begint om 1:10 van de dag. En dat is de eerste keuze. In baan 2 wordt gewacht op kataans 130 en 132. Graag melden bij die baan 130 en 132 van de 4 sterren.
Voorlopige opstelling voor rubriek 8, regelswedstrijd sterren. Op kop 133, opgevolgd door 134, 132, 131 en 130. Volgt hier de uitslag van nummer 111. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals is lang, hij staat ook goed op het lichaam, is verticaal. Het paard heeft een sterke bovenlijn. De lendenpartij is een beetje strak. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het voorbeen is wat onderstandig en zou ook iets correcter gesteld mogen zijn. Het achterbeen is wat recht. Hij staat ook behoorlijk stijl gekoot achter en dat zie je in beweging ook een beetje terug. Het paard zou in de stap wat ruimer mogen zijn en ook iets meer tact mogen hebben. In draf dan blijft hij op de voorhand en dan zou het achterbeen meer ondergebracht moeten worden en ook iets meer souplesse in zijn lijf moeten hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 111 is taken in the stud book without premie.
laatste achterin bij van de maatschappij elkaar. En die laatste veel te aanrijden met een goed ritme en een correct geluid van achterin. Deze ben ik een uitnodiging op te geven. Een uitnodiging voor de centrale keuring van 133. Van harte gefeliciteerd eigenaar. De dames van het 134, 132, 131, 130 kregen helaas geen uitnodiging deze keer. En blijven natuurlijk bedankt voor het sterren.
Zo, tegen een boekje ben van nummer 114. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende lang, maar is wat horizontaal. De bovenlijn is sterk. Kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is wat onderstandig, zou iets correcter in het voorbeen mogen. En het achterbeen zou wat harder en wat droger mogen en ook wat correcter in het spronggericht. De stap mist af en toe wat tact, zou ook wat ruimer mogen zijn. In draf maakt het paard zich mooi. Hij is opwaarts, heeft hij ook een achterbeen waar veel buiging in zit. Zou dat bij het achterbeen wel iets meer naar voren mogen zetten. Maar vanwege kwaliteit beenwerk en stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 114 is studbook without a premium.
driejarigen. Ik kan zeggen dat we vandaag een goed resultaat hadden. We hebben alle paarden kunnen opnemen. Niet allemaal kunnen premieren, maar we hebben ze allemaal wel opgenomen. Ik denk dat we ook een aantal hele leuke stermerries hebben gezien. En ook heel veel derde premiepaarden. Dus uiteindelijk is het een heel goed resultaat voor deze fokvereniging. Gefeliciteerd daar in ieder geval al mee. Ik begin nu met nummer 110. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. Is wat horizontaal in de hals, heeft een lang schouder. De rug is voldoende sterk, hij is wat gedreven en wat strak op de lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het achterbeen is wat sabelbenig. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim, maar dan zou hij wat krachtiger mogen zijn. In draf blijft hij op de voorhand, zou hij wat meer zweefmoment mogen hebben en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Het paard komt vandaag in het stamboek met een derde premie. Nummer 113, een paard met een voldoende edel hoofd, heeft een hals die voldoende van lengte is, heeft daarbij wat onderhals. Het paard zou wat verticaler in de hals mogen. Het schouder is een beetje steil. De rug is voldoende sterk en ook goed aangesloten kruis-lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard is wat hol in het voorbeen en ook wat sabelbenig. De stap is ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf zouden we hem graag wat meer opwaarts zien draven en het achterbeen wat meer naar voren zien plaatsen. Het paard komt vandaag ook in het stamboek met een derde premie. Doe ik de toelichting weer even van paard 109. Paard nummer 109. Paard wat voldoende in het type staat. Wat ook sterk gebouwd is. Een tikkeltje hellend in het kruis. Mocht misschien iets hoogbeniger zijn. Paard heeft goede kwaliteit beenwerk. Voldoende hard en droog. Het paard stapte in de groep steeds beter. En in draf liet hij ook een goede gedragenheid zien. Was krachtig en ruim. Ook vanwege de goede stap wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Nummer 112. Ook een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die verticaal is. Ietsje steil in het schouder. Zou ook in de bovenlijn iets geslotener mogen zijn. Vooral kruis-lendenpartij zou iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Ook iets hellend. Het paard heeft een goede hoek in het achterbeen. Ook een goed gesteld voorbeen. Is daarin wel iets week gecoacht. De stap was ruim en makkelijk door het lichaam. En in de draf was hij opwaarts, had hij ook een goed achterbeengebruik. Het paard komt vandaag ook in het stamboek. Ster met een tweede premie. Jij wou wel stoppen dan, Piet. Dan zijn hier twee mooie sterrenrace. De tweede premie erbij, 112 en 9. De derde premie voor 113 en 110. Eigenaar van harte gefeliciteerd. We hebben nog een groep driejarigen hierna, dus er komt nog een groep. So now the results in English. Number 110, 130. Taken in the stud book with a third premie, 109 and 112 is taken in the stud book star at the second premie.
ruim, dus uiteindelijk dat die moet van de ruimte, die gaat ook wel het ritme in, en zal graag meer gedaan krijgen, dus die trekt daar in. Bedankt voor de tijd. Nummer 37, Colonel Langerijn, nee,
140 en 141.
Uitslag van nummer 116. Paard met een edelhoofd. Heeft ook een hals die goed geplaatst is. Goede schouderlegging. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Is een beetje strak op een lendenpartij. Kruis is lang en ook ietsje hellend. Het voorbeen zou correcter gesteld moeten zijn. En ook het achterbeen zou ietsje correcter kunnen zijn. In stap mist hij af en toe de takt, zou hij ook wat ruimer kunnen zijn. En in draf, dan blijft hij wat op de voorhand, zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten worden geplaatst en ook wat meer souplesse in zijn lijf moeten hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
loop jij met deze eruit, loop we daarheen, hè? Komt hier de uitslag van nummer 117. Paard met voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal geplaatst is. Beetje stijl in zijn schouder, wat onderstandig. De rug is voldoende sterk, maar kruis-lendenpartij zou iets sterker aangesloten mogen zijn. Kruis is lang, maar ook iets hellend. Paard is wat sabelbenig, zou ook wat harder en droger in het beenwerk mogen zijn. De stap is niet altijd gelijk, zou iets meer tact en iets meer regelmaat in die stap mogen hebben. Ook wat de ruimte was voldoende. In draf blijft hij wat op de voorhand, zou ook het achterbeen daar meer onder moeten brengen en ook wat makkelijker door de wendingen kunnen lopen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 117 is taken in the stud book without premie.
dan de 141, 141 de royale merrie, de grootramen met een positieve horizontale rondbreking. Spreken tussen het hoofd, die zwaar in de hoofd-halsbreking is, maar de hals staat al goed verticaal in de lengte daarin. Correct bovenlijn, kruis de lengte, correct waardering, veerwerk voor goede kwaliteit. En voorlezen zal correct kunnen zijn. Daarin staat zien we de ruimte op elkaar aan, we de krachtige stap. In draf zien we een mooie opwaartse trap, krachtigheid, zwaar, houding op, veel balans gewoon. Dus je krijgt een buitenlijke positie. En dan komen we deze rubriek nummer 140. Dat is ook een lange lijn die goede rondrichting heeft, voldoende spelling tussen in het hoofd, een lange hals heeft, voldoende verticaal gesteld is, correct bovenlijn, iets straks gedreven de lijnen is, veel kruidlengte heeft, niet hellend, kwaliteit inwerk is voldoende correct gesteld, de stap is ruim, laat je goede tact zien, voldoende krachtig daarin, inderdaad, gaat weer een krachtig achterbeen en een mooi rustig tempo voor een paar veel kansen, veel succes zullen we aanraden, krijg ook uitdrukking zeker. Eigenaardig kunstje. Dan volgt hier de uitslag van nummer 119. Een paard met heel veel ras, een edel hoofd, een lange hals die goed geplaatst is. Ook een goede schouderligging. Maar dan vinden wij dat hij in de rug wat sterker mag en vooral kruis-lende-partij moet sterker aangesloten zijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is wat hellend. Het paard is groot voor zijn leeftijd, dus moet nog wat aan kracht winnen. Het paard heeft een lang voorbeen, is daarin iets week gekoot. Het achterbeen mist nog wat bespiering. Je kunt het ook zien in de beweging, in stap en in draf zou hij wat sterker in zijn knieën mogen zijn. Het paard zou ook in de draf wat opwaartser mogen draven. Ook het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Het paard moet nog wat aan kracht winnen, maar het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Collectie zijn 140 en 141 die maar uitkomen. En zij worden dus uitgenodigd. En die hele ronde mooi.
We hebben 3 overgehouden van deze groep. Ik begin met nummer 115. Een paard met veel ras, een voldoende edel hoofd, heeft ook een lange hals, goed geplaatst. Schouder is ietsje steil, goede bovenlijn, kruis is wat hellend. Paard is hard en droog in de benen. De stap zou wat ruimer mogen zijn, ook wat meer door zijn lijf mogen stappen. En hetzelfde had hij ook een beetje in de draf. Hij blijft daarin wat neerwaarts, heeft wat een hoog ritme en zou iets meer te dragen mogen komen. Vanwege de bewegingen wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 121. Ook een paard met veel ras, een edel hoofd, een lange hals die ook goed geplaatst is. Ietsje steil in zijn schouder, een sterke bovenlijn, kruis is iets kort en iets hellend. Paard wat over een goed en hard en droog beenwerk beschikt, wel wat sabelbenig. Paard wat makkelijk stapt, goed door zijn lijf stapt. En paard wat in draf uitblinkt. Hij gaat zitten, hij zet zijn achterbeen eronder, heeft veel zweefmoment. Vandaar dat hij vandaag ook een 1e premie krijgt. Nummer 120, een paard met een voldoende edel hoofd, lange hals, goede schouderligging. Ook een sterke bovenlijn, kruis-lendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn, maar ook een kruis wat voldoende van lengte is en ook goed van ligging is. Paard wat makkelijk stapt, ook goed door zijn lijf stapt, maar ook hetzelfde als het paard hiervoor. Uitblinkt in de draf, hij gaat zitten, hij stijgt op, goed achterbeen, heeft veel zweefmoment, krijgt ook vandaag stamboekster met een 1e premie. Daarbij komen we toch uiteindelijk met een heel goed keuringsresultaat op deze vakdag, had ik net ook al genoemd. Alle paarden zijn opgenomen, ook veel paarden met een 3e premie, maar ook heel veel sterren. Dus een goed resultaat voor deze vakvereniging. Gefeliciteerd. So the results of this last group, very good group. Number 115 is a 3rd premie, and 120 and 121 a 1st premie.
We beginnen met de hengstveulens. De 3 beste hengstveulens van de afgelopen 2 dagen zijn catalogus nummer 1, IJsbrand R, een zoon van Faust, uit de stermoeder Tooske van Diphoorn, dat is een alkedochter. En deze is gefokt en in eigendom van de familie Rijmakers uit Geffen. De veulens gaan 1 keer rondstappen, dan verlaten we de tweede baan en dan doen we een rondje draven voor elk veulen en dan komt iedereen weer terug in de baan en zal de jury beslissen welke het beste is, het kampioen wordt en welke de reservekampioen. Catalogus nummer 11 is iets van de Maaskamphoeve. Het is een zoon van Maxen, 521. En de moeder is een standaard stermoeder. En deze is gefokt en in eigendom van Rossum in Marenkessel. En het derde hengstveulens is Isbrand van S. Een tijdenzoon uit een Duitse stermerk. En gefokt en in eigendom bij Van S in Sliedrecht. IJsbrand was van vandaag het beste hengstveulen en van gisteren waren er, was er overigens een grote, een hele goede prestatie, veel eerste premie veulens, waarvan deze 2, catalogus nummer 1 en 11, allebei zijn uitgenodigd voor het kampioenschap van vandaag. In het kampioenschap van de hengstveulens wordt natuurlijk de kampioen hengstveulens en de reservekampioen hengstveulens uitgekozen. Deze gaan niet meer verder mee met het kampioenschap van vandaag. Dus het is een unieke kans om deze veulens te zien en te kunnen presenteren. We gaan 1 rondje draven en dan verlaat je de baan en dan kan meteen het volgende veulen de baan betreden. En we hebben hier IJsbrand R, de Faustzoon, uit de Alkenmoeder, stermoeder, stersportmoeder. Veulens is geboren volgens de catalogus op 2/11, maar dat is eigenlijk 11 februari, dus anders zou het nog geboren moeten worden. Dat is nog een beetje een beuk in de stamboeksite. Dankjewel, Isbrand. Ja, die heeft er nog niet snel genoeg van. En dan betreedt de baan catalogus nummer 11, iets van de Maaskamphoeve. Geboren op 5 mei 2023. Dus een zoon van Maxen, 521. En moeder is een ster, Mary van Stem, dat 447. Is was ook van gisteren een van de beste hengstveulens van de dag. En komt dus vandaag terug om een gooi te doen naar het kampioenschap. Laat je maar eens mooi zien, iets van de Maaskamphoeve.
We draven 1 rondje met de veulens. Dankjewel, Kies van de Maaskamphoeven. En dan maak ik de baan vrij voor Isbrand van S. Isbrand was vandaag een van de beste, eigenlijk de beste hengstveulen. Hij mag daarom hier terug in de baan komen. En dan gooi je naar het kampioenschap te doen. Heeft er dus ook al een hele dag op zitten. Is is geboren op 31 mei van dit jaar. Uit zijn vader is Time 403. En de moeder is een ster Mary van Duitse 420. En de fokker is ook de eigenaar van S uit Sliedrecht. Isbrand van S. Dit is wel leuk hier. Dankjewel Isbrand van S. En nu kunnen alle veulens weer terug in de baan en kunnen ze rondstappen. En zal de jury beslissen wie nou de kampioen wordt en de reservekampioen. 2023. Schijndel, Fokdag Schijndel. Isbrand R, natuurlijk gaat alles op catalogus volgorde, dat is niet voor niets. Had hij nummer 1 in de catalogus een heel vroeg veulen, van 11 februari. Grote jongen al. En de jongste is natuurlijk Isbrand van S van 31 mei. Ja? Oké. Hey, van harte welkom allemaal bij de kampioenskeuringen hier bij de Fokdag Schijndel. Inmiddels gestart met... roep ik de management op om... Nou, we zijn begonnen met de kampioenskeuring van de hengstveulens. Gisteren alle nodige aantal hengstveulens gekeurd en vanochtend nog een aantal. En deze 3 hebben we uitgekozen. Nummer 1, om mee te beginnen, is een royaal gelijnd hengstveulen. Goed ontwikkeld, ook een hoogbenig veulen. Laat een goede actieve stap zien. Ook in draf zien we veel activiteit en zien we ook de benodigde lossigheid. En nummer 11, dat is een veulen die goed in het rastype staat, en een verticale hals heeft, correct gebouwd is. Stap zou die misschien soms wat meer kunnen overtuigen, maar is ook correct in draf met voldoende achterbeengebruik. En dan hebben we nummer 48, dat is ook een voldoende ontwikkeld veulen. Is ook correct gebouwd, heeft een vlotte stap en laat ook een actieve draf zien met een voldoende zweefmoment. Dus ja, alle 3 correct gebouwde veulens. Dan te beginnen met de reservekampioen. We
waardige dag. Een mooie reservekampioen is nummer 48. Dan de kampioen. Ja, dat is een royaal gebouwd veulen, lang gelijnd. Wij hebben gemeend nummer 1 kampioen hengstveulens te maken. Eigenaren gefeliciteerd. Nou, een mooie kampioen. Isbrand R, catalogus nummer 1. En een mooie reservekampioen, Isbrand van S. 2 Isbrands. Zal geen toeval wezen misschien. Het is natuurlijk ook altijd wel weer zoeken met die eerste letters W, X, Y, Z. Eigenaren graag even naar het paard om de linten en de bloemen in ontvangst te nemen. De kampioen krijgt een sjerp omgehangen met een mooi boeket. Nou, familie Rijmakers van harte gefeliciteerd. Ik denk dat iedereen uit het hele gezin daar allemaal bezig zijn met de paarden. Om ze allemaal zo goed mogelijk op te krijgen. Keurings klaarmaken, alles wordt zelf gedaan. En Isbrand van S. De familie van S van harte proficiat. Met deze mooie reservekampioen en deze krijgt een mooi boeket. En ondertussen roep ik de merrieveulens al op om deel te nemen of zich aan te melden, klaar te staan. Catalogus nummer 35, 38 en 58. Natuurlijk onvergetelijke momenten die moeten worden vastgelegd. En indien we zover zijn, dan zou ik zeggen een goede ereronde voor deze mooie kampioenen. De kampioen Isbrand en de reservekampioen Isbrand, allebei nog even. Nou, Isbrand R, die begint alvast met zijn eigen rondje. Hallo. Pas op met de kindjes, want er loopt er al eentje los. Ja, daar laten we nog maar een keer gaan, want ja, dit is meteen ook het afscheid van Isbrand. Die verder niet meer terugkomt natuurlijk in het kampioenschap en als, maar wel de eeuwige ronde van het beste hengstveulens. Dit is ook de laatste ronde van Isbrand van S, de reservekampioen, hengstveulens 2023 in Schijndel. En dan
willen we graag de merrieveulens in de baan. Ook dit keer weer 3 merrieveulens. 2 van gisteren en eentje van vandaag. Catalogus nummers 35, 38 en 58. Graag even op catalogusvolgorde door de baan. Een rondje stappen. De 2 laatste verlaten de baan en dan blijft 35 binnen. We hebben inmiddels in de baan Xena van de Meijkade, catalogus nummer 35, gevolgd door Wemke T, catalogus nummer 38 en dan Wiefke O, catalogus nummer 58. In de baan blijft nu Xena van de Meijkade, catalogus nummer 35, om zich te presenteren aan de jury. Xena was gisteren een van de beste merrieveulens met een eerste premie en daarom uitgenodigd om vandaag deel te nemen aan het kampioenschap. Xena is geboren op 20 mei 2023 en is een dochter van Tide 501. Ze is gefokt uit een stermerrie van Tjebbe 500 en zij is gefokt in een eigendom bij Willem Blokhorst in Ederveen. Xena is nog heel fris.
dan nu in de ring catalogus nummer 38, Wemke T. Ze is geboren op 6 april 2023. Is een dochter van Auwert 514 en geboren bij Stermerrie van Beert. Ze is gefokt en in eigendom van de familie Tonen in Aalen. En ook Wemke was gisteren een van de beste merrieveulens en daarom uitgenodigd om hier te verschijnen. En te laten zien voor wat ze waard is. En dan de laatste van de drie, Wiefke O, nummer 58. Wiefke is geboren op 18 april 2023. Dat is een dochter van Mijntje 490. En haar moeder is een Stermerrie van Johannes 484. Gefokt in een eigendom bij Den Otter in Brugge. En zij was vandaag de beste van de merrieveulens. Dankjewel Wiefke, en dan kunnen dadelijk de anderen er weer bij aansluiten en gaan we rondstappen en wachten we af tot wat de jury, tot welke conclusie de jury gaat komen. Want uit deze drie wordt de kampioen merrieveulens en het reservekampioen merrieveulens gekozen en dan zullen we daarna doorgaan met het jeugdkampioenschap. Dus deze twee zullen zich daar ook gaan kampen met de Enters en Twenters. De beste die daar zijn aangewezen. Merrieveulens. In de baan nummer 35. Veulen met een goede rasuitstraling. Heeft ook veel luxe. Met een vlotte stap. Lichtvoetig. Met ruimte in de draf. We hebben nummer 38. Dat is ook een hoogbenig veulen die ook veel luxe uitstraalt. De stap kan in deze presentatie iets overtuigender, maar liet een voldoende draf zien. En dan hebben we nummer 58. Een correct gebouwd veulen. Met een goede rasuitstraling. Toont ook een vlotte stap. En een draf met een goede lossigheid en kan daar ook goed in schakelen. En dan te beginnen met de reservekampioenen.
We hebben gedacht, reservekampioen moest worden nummer 35. Gefeliciteerd. Klein applausje is op zijn plaats. En dan kampioen van de Merrie Veulens is geworden nummer 58. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. De Zico werd kampioen Merrie Veulens 2023 in Schijndel. En de reservekampioen werd Xena van der Meijkade. Graag opstellen en dan kunnen we de sjerp omhangen bij de kampioen en een mooi boeket voor de reservekampioen. Eigenaren graag ook in de baan voor een mooi fotomoment. Ondertussen willen we graag al de enters en twenters, dus catalogus nummer 69, 74 en 76 klaar hebben staan in de vooropstelling. En als alle fotomomenten en felicitaties zijn afgerond, boeketten onoverhandigd, linten aangehangen, dan gaan we dadelijk een mooie ereronde doen. Mooie ereronde. Nou, welverdiende kampioen Wiebeke O. En dan mag ik Xena er ook nog bij aansluiten om deze ereronde te voltooien. Deze veuletjes die gaan dadelijk meedingen aan het jeugdkampioenschap. En het jeugdkampioenschap, dat betekent dat nu de enters en twenters in de baan komen. 1 keer rondstappen, dan individueel presenteren en dan vervolgens komt de hele groep met de veulens erbij. En stappen we rond en zal de jury aangeven wie kampioen wordt en reservejeugdkampioen van Schijndel 2023.
We hebben in de baan catalogus nummer 69, Tess van het Binnenveld, een enter. En dan catalogus nummer 74, Twente Rienske. En dan vervolgd door catalogus nummer 76, het Twenter Sarah van der Meerse Hoeven. Dit waren de enters en twenters die vanochtend een eerste premie ontvingen en op kop geplaatst waren, de 2 beste uit hun rubriek, en mogen daarom hier deelnemen aan dit jeugdkampioenschap. Zo dadelijk, als ze zich in deze groep al stappend hebben voorgesteld, zal catalogus nummer 69 in de baan blijven en individueel gekeurd worden, ronde draven, baan verlaten en zo wordt het als volgt. Nou, Tess van het Binnenveld is geboren op 24 maart 2022, dik jaar oud. Is een dochter van Tiede en geboren uit de merrie Piese van het Binnenveld, een stermerrie, en een dochter van Nane. Dit enter is gefokt in een eigendom bij Hakens in Heeswijk. Tess was vanochtend van haar groep de beste en daarom mag ze hier zijn. Rienske is een Twenter, dochter van Mathies, 504. En, haar moeder is een stermerrie uit het Duitse 420. En ook deze is gefokt in een eigendom bij Den Otter in de Brugge. En dan het Twenter Sarah van der Meerse Hoeven.
Ze is een dochter van Ime 507 en haar moeder is de Kroonsportmerrie uit Jildauken van de Homaar, dochter van Uldrik 457 en gefokt bij de familie Poppeliers in Galder. En sowieso superleuk om deze jonge paarden al hier te laten zien op de keuring. En niet iedereen doet dat, maar voor degenen die dat wel doen, het is altijd een bijzonder avontuur en de paarden leren er ongelooflijk veel van. Sarah van der Meerse Hoeven. Dankjewel, Sarah van der Meerse Hoeven. En dan komen het kampioen Merrieveulens, de reservekampioen Merrieveulens en dan de 3 en het enter en de 2 Twenters komen terug in de baan en dan horen we graag van de jury een oordeel. En hieruit zal dan komen de jeugdkampioen Schijndel 2023 en de reservejeugdkampioen Schijndel 2023 die allebei weer mee mogen doen aan het algeheel kampioenschap aan het einde van deze middag. Xena van der Meijkade, 38, Wemke T, 58, Liefke O, de mijnte dochter, 69, Tess van het Binnenveld, 74, Rienske en 76, Sarah van der Meerse Hoeven. En het is nooit een makkelijke opgave voor de jury om zoveel hele verschillende paarden te keuren. De veulentjes, de enter, de twenter, de twenters zijn ook al bijna volwassen. Nou, veel sterkte daarbij. Het jeugdkampioenschap, altijd spannend. Vulletjes en jaarlingen en 2-jarige paarden. Het zijn 5 paarden die een belofte voor de toekomst zijn, tenminste op dit moment. Volgend jaar is weer een nieuw jaar. We beginnen bij het bij het eerste vulletje. Die
is wat kortbenig, maar ook een makkelijk stappend beestje. En die liet vanmorgen een hele goede draf zien. Nummer 58 is een veulletje wat ook heel makkelijk stapt en heel lichtvoetig was in de draf. Het jaarling zou iets ruimer kunnen stappen, maar hij liet ook een lichtvoetige draf zien. Dan hebben we een Twenter die makkelijk stapt en ook heel makkelijk lichtvoetig draafde. En het achterste Twenter die stapt ook ruim en in draf zou je iets lichtvoetiger mogen zijn. We hebben maar 1 kampioen en 1 reservekampioen. Dat is, ik zou alle 5 willen, maar dat lukt niet. Ik begin met de reservekampioen. Dat is het veulen wat lichtvoetig is en makkelijk stapt door zijn lijf. Dat is nummer 58, is de reservekampioen. Tja, wie wordt er dan kampioen van die overige 4, hè? Wij vonden vandaag het Twenter met de makkelijkste stap en heel lichtvoetig draafde. Dat was nummer 74. Dat is de kampioen. Gefeliciteerd. Nou ja, dan heb je wel dubbel gescoord als eigenaar, want beide, zowel de reservekampioen als de kampioen zijn van dezelfde fokker-eigenaar, Den Otter uit Brugge. Van harte proficiat. Dat is echt een dubbele score. Dus de kampioen, jeugdkampioen, Schijndel 2023 is het Twenter Rienske met catalogus nummer 74, de Mathiesdochter. En de reservekampioen is de Mijntedochter, Wiefke O, het Veulen. En nou, dan krijg je natuurlijk 2 bossen bloemen en een hele hoop felicitaties. Heel bijzonder. Nou, dan maak je natuurlijk straks wel dubbele kans in het algeheel kampioenschap als je alweer 2 van die lotjes meelopen. Dus beide, de kampioen en de reservekampioen, zijn uitgenodigd voor het algeheel kampioenschap in het einde van deze dag. En niet te vergeten natuurlijk om te vermelden dat dit kampioenschap gesponsord wordt door TNG Groep in Schijndel. En we zijn onze sponsoren natuurlijk heel erkentelijk voor hun bijdrage, waardoor we elk jaar weer dit mooie festijn kunnen organiseren. Nou, onze voorzitter kan toveren met 1 bos bloemen. Dat doet u nu weer. Volgens mij komt het niet vaak voor dat het dan de kampioen en de reservekampioen van dezelfde fokker-eigenaar zijn. Echt een enorme opsteken voor de fokkerij. En als alle foto's gemaakt zijn, dan doen we natuurlijk een mooie ereronde.
ter afsluiting van het jeugdkampioenschap. Wat mij betreft mag de eerste binnenkomen. Ja, dat doen wij. We zijn er 9, hè. Moet wel een beetje plekken. En als eerste komt binnen Annabel van de Sprong. Is een jonge Tjalder. En die is gevochten door de familie van Kempen. Uit het Riekenvoort. En die wordt gereden door Piet van Kempen. Als tweede komt binnen Aukje van het Hiem. Ook een Tjaller. Een paard wat vandaag de eerste duikwedstrijd loopt. Het is ook weer uniek. Het paard heeft al heel veel predicaten op zijn naam staan. Is ook al verschillende jaren in de sport, wordt hij uitgebracht onder het zadel. En ook in de menssport. En nu vandaag komt hij de eerste keer hier als tuigpaard binnen. Als derde is binnengekomen nummer 19. Laurina van de Sprong, een jonge IJzer. Ja, jonge IJzer. Ook gefokt bij de familie van Kempen. En die wordt gereden door Ruben Doebes. Dan komt binnen onder nummer 157 Merle van de Waalhoeve. Een Uldrik merrie die al een paar jaar sport is. En die al de nodige wedstrijden in de benen heeft de afgelopen jaren. Dan komt binnen onder nummer 85 hovenier Westerverre. Is een IJzer, gefokt door de familie Wester en die wordt gereden door Linda Wester. Dus we hebben visite uit het Hoge Noorden, die vandaag dus ook hier hun wedstrijd wil rijden. Dan komt er binnen onder nummer 245 Cecilia van Grijsenstols, een Duitse merrie die in Nederland uitgebracht wordt. Het is een jonge Bartelen en die wordt uitgebracht door Albert Lux. En dan hebben we als laatste nummer 187. Nee, dat klopt niet. Nee, sorry, 131. Wijken van Heisterbloem. Dat is de jonge Beert. En die wordt gereden door Janne Jacobs. Die is ook van de familie van Kempen uit Riekenvoort. En als laatste komt vandaag binnen nummer 187. Bouke van de Klei. Dat is ook een jonge Beert. En die wordt gereden door Teun Zwanen. Hele mooie groep. Van 9 paarden. Waar ook de nodige fokmerries bij lopen. Dus dat is ook altijd wel interessant. Dat ook de
de goede fokmerries uitgebracht worden in de sport. En daar hun nodige punten behalen om dus ook een sportpredicaat bij elkaar te krijgen. Jolanda gaat even de paarden inspecteren. Jammer genoeg zijn er in Zuid-Nederland niet zo heel veel mogelijkheden om concoursen te rijden met tuigpaarden. En daarom zijn wij altijd heel blij dat we hier op de Fokdag van het Friese Paard Zuid-Nederland hebben daar altijd een concours mogen rijden. We hebben straks dus ook nog een concours voor dames, paarden dus gereden door dames. Dat is een aparte rubriek, dus die komen we straks nog even op terug. Jullie zullen misschien denken, hoe kan dat er één persoon, dus jurylid is. In de tuigpaardenwereld mag je niet met 2 personen jureren, alleen oftewel met 1 of met 3. Maar met 2 is het niet toegestaan. Dus vandaar dat we maar 1 jurylid hebben. Twee ronden, ja. Ja, Jolanda, ben je klaar? Dankjewel. Dan mogen we afrijden op de rechterhand. Geef elkaar de ruimte, de ring is groot genoeg. Dus let op en laat elkaar rustig de ruimte pakken. Beetje aan de buitenkant blijven, dan wordt de ring alleen maar groter van. We gaan dus 2 rondes op de rechterhand. En dan hou je de ringmeester in de gaten die straks in de hoek daar bij de tent, aan de andere kant, dus van hand zal laten veranderen. Ja, kom jongens. Even wachten. Ja, daar. Piet, hier let je op dat we hier van hand gaan veranderen. Hier de hoek bij de ringmeester. Ja? Ja, Piet ook? Oké. Je komt elkaar direct even tekenen, dus let een beetje op dat je elkaar dus daar ook de ruimte toestaat. Ja, heel goed. Even naar binnen komen, even naar binnen komen. Ja. Heel mooi. Free, door hè. Binnenkomen, 245, 157, 158, 85. De ringmeester staat nu daar. En het is het verzoek aan jullie om daar ook naartoe te rijden. Let op, let op. Nogmaals, 245, 157, 158, 85. Ja? Ja. 137, 187, 19 en 131. We begonnen met 245, dan 157. En dan 158 en dan 85. En dan 135, 187, 19 en 131. Ja. Ja, we gaan overrijden met de eerste 4. Aan de ringmeester de gelegenheid om dat te doen.
beetje vooruit staan. Free. Ik wil er even verantwoorden. Want hij heeft iets meer ruimte. Ja? En we gaan bij de ringmeester weer van hand veranderen. Bij het overrijden is altijd gebruikelijk om 1 ronde op de linkerhand te doen en dan van hand te veranderen. Bij de eerste omloop altijd 2 rondes, maar bij het overrijden altijd 1 ronde. Je mag best een beetje applaudisseren als je de favoriet voorbij ziet komen. Er is helemaal niks mis mee, die paarden zijn allemaal iets gewend, dus daar kunnen ze wel tegen. Ja, en het blijft zo. Het blijft zoals het was. Dat betekent opstellen als eerste 245, 157, 158 en 85. De strikken zullen door de voorzitter uitgereikt worden. Oh, sorry, Jolanda wil iets zeggen over de plaatsing, dus even het woord aan Jolanda. Ja, dankjewel. Het is mooi om te zien dat het hier in het zuiden nu ook eens zwart ziet met de Friese tuigpaarden. En een hele leuke groep. Er is mooi gereden. En op kop heb ik geplaatst. Ik ben gewend om in wijvenvoogd te spreken. Nummer 245. Een paard wat op allebei de handen mooi in stelling en buiging bleef. En mooi bleef tuigen. Met nummer 157 op de tweede plaats. Een paard wat precies het klappen van de zweep kent. En mooi in de houding en in balans bleef. Paard nummer 158 als derde geplaatst. Die kwam heel mooi binnen, werd later wel iets lang, maar een heel mooi strekkend voorbeen. En op de vierde plaats nummer 85, met name op de linkerhand een hele mooie presentatie. Rechterhand valt nog wat aan te werken, maar een heel mooi tuigpaard om te zien. Alle combinaties gefeliciteerd en de hoogstgeplaatste natuurlijk een dikke proficiat. Dankjewel. Dankjewel Jolanda voor de speciale toelichting. Als iedereen uit de ze zijn er weer nog niet, dus dat doen we nog even wachten. Heb jij dat gezegd tegen Albert? Ik heb het tegen hem gezegd. Tegen Albert, oké. Bedankt voor het allemaal gaan trekken. Dan gaan we de eerste ronde rijden. Albert op de rechterhand. Als jij wilt beginnen, dan kan de rest volgen. Een applaus.
Nou, met deze overvolle tuigrubriek, geweldig, zoveel aanspanningen in één keer in die baan te krijgen, passen en meten. Dan gaan we verder met de hengstenshow. En dan verwachten we nu in de baan Gossen 526. Met een muziekje eronder graag. Ik hoor hem onder me doorkomen. Gossen 526 is een afstammeling van Nanekebeert en komt uit de zeer succesvolle versterpreferentie prestatiemoeder Rinske L. Gossen 526. Gossen is een blij en attente hengst met een geweldige inzet, zowel onder het zadel als aangespannen geweldig talent. Het is een ongelooflijke souplesse en schakeling vermogen en een prachtige interieur. En te zeggen, alle dagen een feest om met hem te mogen werken. Gossen 526. Er zijn momenteel al vele veulens van Gossen 526 keurig verschenen en ze hebben goede resultaten, zoals recent op de fokdag in Lunteren en Gerijp. En in Lunteren had Gossen 526 buiten de al hoge aantallen eerste premieveulens, zowel bij de merries als de hengstveulens. En beide kampioenspublieke nakomelingen lopen waarbij het kampioenschap en de hengstveulens naar de prachtige winnaar uit de prachtige van Gossen 526 keer alweer. Daar gaat hij. Nog een keer een ronde. Applaus voor deze hengst. Gossen 526 staat de dekking bij Paardencentrum Maren. Dus ik zit over enorm veel successen en zeer makkelijk schakelingsvermogen. En hij heeft een geweldige brug laten volgen. Gossen 526 en toch hengst. Dankjewel voor de voorbrengen van deze hengst. Bij de dekking staat bij Paardencentrum Maren. Ja, dan hebben we nog een hengst voor u. Aan de lange lijnen. En ik wacht tot ik hem onder me door hoor komen. Waander. Aan de lange lijnen. Waander is een zoon van Lodewijk 431 uit de stermerrie Beert 411, gevolgd door de stermerrie van Koepke 266. Bijzonder dat we dan aan de lange lijnen hier getoond. Dat is ook weer heel bijzonder.
Nou, vanochtend hadden we 4 fraaie eerste trainingstermerries in de 3-jarige keuring. Dus we hebben 4 merries die ook deel mogen nemen aan het kampioenschap voor de beste 3-jarigen van vandaag. De beste 3-jarigen waren catalogus nummer 90, 93, 120 en 121. Bij de 3-jarigen gaan we rondstappen in een groepje, in de groep. De eerste blijft binnen na het rondstappen. En dan mogen ze alle 3 een ronde, alle 4 een ronde draven. Dan komt de groep terug. Dus de individuele voorstelling per paard. En dan zien we hier voor ons Milou H. met catalogus nummer 90. Een mooie 3-jarige, vanochtend een eerste training gekregen en daarom hier aanwezig. Ze is een dochter van Jouwe 485 uit een model AAA-merrie van Lolken. Gefokt door Wil Hendricks in Reuzel. Niet onbekend verschijning op onze fokdagen. Dankjewel Milou. Dan gaan we door met het markje STM. Catalogus nummer 93. Markje STM is een dochter van Menne. Moeder is een stermerrie van Lodewijk, Lodewiek 431. Het is gefokt door mevrouw Middag en Lieder Holthuis. En is een eigendom bij Zomerstaten BV in Mijnsheerenland. Markje STM.
Belmarretje. En dan is de baan vrij voor Minte van de Oude Kleefsebaan. Minte is een dochter van Tide 501. En, het is een dochter van de stamboekmerrie uit Ulrik 457. Gefokt door Van Rossen in Overasselt. En in eigendom nu bij Van der Waal in Hoge Zwaluwe. Minte van de Oude Kleefsebaan. En dan de laatste merrie met een eerste premie vandaag. En, is Nienke. Nienke was samen met Minte in de laatste groep. Stonden ze samen op kop met een eerste premie. En vandaar ook hier te zien. Nienke is een dochter van Gerben, 479. En moeder is een stamboeksterk AA-merrie van Pier. En is gefokt door lopers in Alteveer en in eigendom van Nicky Slekers uit Nuna. Nienke. Zo, dat was Nienke. En dan komen ze nu allemaal op catalogus-volgorde weer terug in de baan om rond te stappen. De 4 merries, de beauties met een eerste premie. En dan gaan we zien wie dan nog hier het kampioenschap van de beste 3-jarige van Schijndel 2023 gaat wegslepen. We kiezen hier een kampioen en een reservekampioen. En deze zullen straks weer gaan deelnemen aan het algeheel kampioenschap aan het einde van de dag. Kampioenschap 3 jaar en oudere merries, of 3-jarige merries. Het is volgens mij voor het eerst dat deze vakvereniging dat doet. Dat is ook een prachtig resultaat, 4 eerste premies.
ook 4 hele mooie paarden. Eentje begint bij nummer 90, zou iets meer jeugduitstraling kunnen hebben, maar een paard wat goed stapt. En ook in draf een heel goed achterbeen liet zien. Nummer 93 is een paard wat over heel veel ras beschikt. Zou in de bovenlijn misschien ietsje sterker mogen. En dan heb je nummer 120, een paard die heel veel ras en ook sterk gebouwd is, makkelijk stapt en draaft. En dan hebben we nummer 121, die ook goed in het rastype staat. Die zou in draf of in stap iets ruimer kunnen stappen. Maar ze hebben allemaal een eerste premie gehaald, goede paarden, kwaliteitsvolle paarden. Ik praat het een beetje spannend. En dan hadden wij gekozen voor een reservekampioen die heel goed stapt en ook met een heel goed achterbeen draafde. Dat zou voor ons nummer 90 zijn, de reservekampioen. Ja, en toen waren er nog 3. Het wordt spannend. Maar we hebben voor het meest complete paard gekozen. Het paard wat het makkelijkste stapt en ook heel goed draafde. Echt, die ging echt zitten. Met veel zweefmoment. Ja, en welke hebben we dan? Nummer 120 is de kampioen voor vandaag. Van de 3-jarige. Gefeliciteerd. Nou, een prachtige kampioen Minten van de Oude Kleefse Baan. Fokker en eigenaar, of in ieder geval de eigenaar, graag ook in de baan om bij het paard te voegen. En een prachtige reservekampioen van de eigenaar van de kampioen van vorig jaar. Dat was Wil Hendricks. En die mag nu weer de rozet van het reservekampioenschap 3-jarige ophalen. De linten worden omgehangen. De voorzitter Jan-Hein Stadhouders. Trotse eigenaren erbij. Omgehangen bij de kampioen. Een mooie rozet voor de reservekampioen. Deze 2 gaan straks scoren in het algeheel kampioenschap. Maar voor nu hebben ze in ieder geval al een titel die er nooit meer afgaat. Beste 3-jarige van Schijndel 2023. Gewoon even lekker genieten van dat moment. Als dat allemaal is vastgelegd, dan krijgen we weer een mooie ereronde. Waarbij we niet moeten vergeten dat deze rubriek gesponsord is door Slevers Totaalbouw, ook een van onze trouwe sponsoren. Super dankbaar zijn daarvoor. Er zat een hele groep jonge mensen met 1 oudere persoon ertussen. Dat was Jong KFPS die aan het
schaduwjureren was samen met mij. En ik heb dat met heel veel plezier kunnen doen, want het was een enthousiaste groep die al veel kennis in huis had en die kwam met hele gerichte vragen. En het mooie was, ze hadden er zoveel kijk op, dat ook zij unaniem nummer 120 als kampioen hadden getipt. Ik heb begrepen van Jan Heijn dat er een heerlijke broeder wordt uitgereikt, Geffense broeder zelfs, wordt uitgereikt aan degene die de plaatsing goed had, wat dus een beetje de hele groep was. Maar degene die dat ook goed wisten te beargumenteren en die goed meededen met hun commentaar. En de broeder gaat naar 2 zusters, Laura en Renate Roling. Proficiat. Ja, dat is helemaal goed. Maar leuk dat jullie diezelfde jurering hadden als deze zeer ervaren jury. Met Piet aan het hoofd. Maar dus helemaal geweldig. Ja, ik zou bijna zeggen, moeten die 2 niet even deze paarden voorbrengen? Maar dat is misschien, ja, die zijn niet in het wit, dus dat kan niet. Dat doen we de volgende keer. Maar in ieder geval proficiat ermee en die Geffensbroeder komt jullie kant op. En ja, een paar prachtige 3-jarigen. De voorbrengers kunnen niet wachten om weer een ererondje te doen, denk ik. Dus ik zou zeggen, jonge mannen, doe je best. Ben jaloers op jullie. Binnenkomen. En als eerste zal weer binnenkomen nummer 135, Annabel van der Sprong. Een Tjalle, gefokt door de familie van Kempen. En die wordt nu gereden door Fleur van Kempen. En als tweede komt binnen Wijken van Heisterblom, de Beert, nummer 131, ook van de familie van Kempen, gefokt en eigendom en gereden door Janne Jacobs. Als derde komt binnen nummer 157, Merle van de Waalhoeve, de Uldrik, gefokt en in eigendom van Margreet Hendricks van Waarbij. Dan onder nummer 158, Aukje van het Hiem, een jonge Tjalle, gereden door Renate Roling. Dan komt als vijfde binnen nummer 245, Cecilia van Grijvenstols, een jonge Bartele, gereden door Luke Lux. Die is straks gereden door pa en nou gaat de dochter nog een keer dunnetjes overdoen. En dan komt er onder nummer 85, Hovenier Westerverre, een IJzer, gereden door Linda Wester uit het verre Tjerkhaast. Wat jullie misschien ook opgevallen is, dat de dames allemaal weer andere kleren aangetrokken hebben. En dat is niet omdat ze nat waren geworden, maar omdat ze het damesnummer, het gaat ook om het mooiste kleding, wie dat het mooiste presenteert. Dus vandaar dat de dames nu ook dus andere kleren aangetrokken hebben. En die hebben dus nu ook geen schort aan. Als ze in de open klasse rijden, moet iedereen met een schort rijden. En het damesnummer hoeven ze dat dus niet. Die mooie rok die ze aan hebben, die mogen ze dus ook laten zien. En vandaar dat ze dus niet verplicht zijn om met een schort te rijden. Jolanda zal dus deze rubriek ook weer jureren.
En we rijden dus weer gewoon hetzelfde als straks met de heren. Of met de open klasse. 2 rondjes op de rechterhand, dan van hand veranderen. En dan rijden we verder op de linkerhand totdat de mensen binnengeroepen worden. Free, ze mogen vertrekken. Ja, we hebben een mooie grote baan, dus maak er geen racewedstrijd van. Maar laat de paarden echt hun mooie gangen zien aan iedereen. En ook aan de jury uiteraard. En die zal die ook netjes beoordelen. Margreet, bij de ringmeester van hand veranderen en de rest volgen. Ik ga wat even naar het jurylid toe, want die heeft natuurlijk al een eerste indicatie, dus even een beetje spieken dadelijk. Nee, ja. Ja, binnenkomen 157, 135, 85, 158, 245, 131. Klopt hè? 158, 3, 245, even op. 85, derde. Ja. 158, 255. Ja, klopt. Ja? We gaan de eerste 3 overrijden. En dus, als jullie wel zullen begrijpen, is onze jury nog niet helemaal uit. Dus we gaan overrijden. En wel met de eerste 3. Ja. Op de rechterhand. Kom maar. Free. En u ziet ook wel, er wordt op het scherp van de snee gereden, dus het gaat echt om wie het beste kan rijden. Dus als u een favoriet hebt, laat het maar horen. Dat is alleen maar makkelijker voor de jury. In eentje weinig discussie, dus het blijft zo. Dus we beginnen met 157, 135, 85. Proficiat allemaal. Super. Ja, altijd mooi om de damesklasse te mogen jureren. Dames zien er bijna net zo stralend uit als hun paarden. Op kop geplaatst nummer 157,
ook in de open klasse, wat ik al zei, een paard wat het klappen van de zweep kent. Mooi in de juiste stelling en buiging op allebei de handen en heel netjes voorgesteld. Als tweede geplaatst nummer 135, dan zie je dat de tuig ook echt een sport is. Met Fleur aan de leidsels plaatste dit paard zich keurig op de tweede positie. Paard nummer 85, zo jammer van de rechterhand, maar op de linkerhand pakt hij me iedere keer. Vandaar deze derde plaats. Alle deelnemers, alle combinaties, gefeliciteerd en we gaan nog genieten van een mooie ereronde. Dank jullie. Dankjewel Jolanda. Jij ook bedankt voor het jureren. Het is toch altijd weer een verrassing wat eruit komt. En weer een prestatie die geleverd moet gaan worden door de rijders. Ja, ja. En als nu weer iedereen de baan verlaten heeft, dan gaan we ook met de tuigpaarden met de dames eer rondrijden. Margreet, aan jou de eer. Op de rechterhand. Ga je gang. Nou, super om weer zo'n mooie rubriek te hebben in ons middagprogramma. Het is toch een hele show. En ook weer een hele andere manier van de paarden te genieten. We gaan verder met, onze derde hengstenshow. Super mooi dat we hier hengsten kunnen presenteren. En we gaan kijken naar Hildweg 528. Hilton 528, Triple A, is gefokt door Jan Kruijs uit Hees.
daarvoor in aanmerking komen om hier deel te nemen, dat is catalogus nummer 132, catalogus nummer 140 en 141. Deze merries kregen ook een uitnodiging voor de centrale keuring. En lieten zich vanochtend super zien. Dus op catalogus volgorde 132, sorry 133. 133, 140 en 141. De 3 deelnemers aan deze rubriek stappen hier rond. Catalogus volgorde. Dadelijk blijft 133 in de baan en gaan 140 en 41, 141 de baan verlaten en zal 133 een individuele presentatie geven. Dus de merries worden voorgesteld aan de jury en zullen daarna de hoek inlopen en een rondje draven. En dan volgt nu catalogus nummer 140, Brecht van de Gaminga-Staten, een kroonmerrie, een sportmerrie AA, een 7-jarige merrie, een dochter van Pier, en dat is een Tjalle moeder, een sterk sportmoeder, gefokt door Johan Oosterhaven uit Zoen en in eigendom van Nicky Slegers uit Nuna. Brecht van de Gaminga-Staten.
7 jaar oud. En dochter van Alwin, met een Duitse sterpreferente moeder. En gefokt door S.J. Ruiter uit Nijbeet en in eigendom van Van der Berg uit West-Sleteren. Ook geen onbekende in de kampioensring. Ciara S.R. Dankjewel. Dan komen we nu graag de paarden volgorde weer binnen en rondstappen om de uitspraak van de jury af te wachten voor de beste 4 jaar en ouderen en reserve beste 4 jaar en ouderen die dan uiteindelijk zullen deelnemen aan het algeheel kampioenschap wat hier direct op gaat volgen. En in dat algeheel kampioenschap zullen de kampioen 3-jarige en de reservekampioen 3-jarige en natuurlijk de jeugdkampioen en de reserve jeugdkampioen deelnemen. Het kampioenschap van de ouderen. 3 hele goede paarden in de ring. Eentje die is nummer 133, wat neerwaarts in zijn bouw, maar enorm goed kunnen stappen, ruime passen. Dan hebben we nummer 140, ook een paard wat goed stapt. En draf misschien iets meer opwaarts kon draven en iets meer zweefmoment kon hebben. Nummer 141, ook een paard wat goed stapt. Alle 3 zijn het eigenlijk goede stappers. 141 zou ook in draf iets meer souplesse kunnen tonen, tenminste in deze ronde. En ja, er kan er maar eentje kampioen worden en eentje reservekampioen. Wij hebben gekozen voor de reservekampioen, nummer 141 is de reservekampioen. En nummer 133 is de kampioen. Nou, weer een mooi resultaat. 133, kampioen, 4 jaar en ouderen, Schijndel 2023, Jekke van der Schemmel, Stermerrie, 4 jaar oud, vanochtend deelgenomen bij de 4 tot 6 jaar stermerries en als enige uit deze rubriek hier in de kampioensring terechtgekomen met een uitnodiging voor de centrale keuring. Daar gaan we ook zeker terugzien. Ze is een dochter van Tiede, met een Bartles stermoeder, fokt door Karnebeek in Beckum en in eigendom van Roel Delbroek uit Oudbergen. Roel graag in de ring om de felicitaties in ontvangst te nemen. En dan de reservekampioen Ciara S.R. met de Catharus 141. De 7-jarige Kroon Sportmerrie. Dochter van Alwin. Duitse sterpreferente moeder. En gefokt door S.J. Ruiter uit Nijbeet en in eigendom van Van der Berg, West-Sleteren. En ook zij nemen de felicitaties en ontvangst en bloemen.
Dit kampioenschap wordt gesponsord door Johan Vos Capelle, ook een van onze trouwe sponsoren. Super dank. En ondertussen willen we natuurlijk graag de volgende nummers al klaar hebben staan in de vooropstelling. Nummer 58, nummer 74, nummer 90 en nummer 120. Nummer 133 en 141 staan natuurlijk nog in de ring. En die gaan nog eens even een geweldige ereronde lopen. Jette van de Schermerok. Kampioen 4 jaar en oudere merrie Schijndel 2023. Prachtige reservekampioen Chiara SR. Nou, dan gaan we naar het laatste ultieme moment van de dag, het algeheel kampioenschap. En jammer dat er dan toch weer net zo'n bui overheen moet. Maar niet getreurd, we gaan ervan genieten. We verwachten in de baan op Catalogus volgorde. Catalogus nummer 58, Catalogus nummer 74, Catalogus nummer 90, 120. 133 en 141. Dus de jeugdkampioen en de reservejeugdkampioen, kampioen 3-jarige en de reservekampioen 3-jarige, kampioen 4 jaar en ouderen en de reservekampioen 4 jaar en ouderen. We stappen 1 keer een ronde met z'n allen en vervolgens nog 1 keer een individuele presentatie en dan komt iedereen nog een keer en dan komt terug. Individueel opgesteld staat Wiefke O. Jonge meiden.
nog één keer presenteren. Dat is natuurlijk het geval tussen Wiefke O en Rinske. Rinske.
Ja, en dan hebben we het hoogtepunt van de dag. En jammer dat het dan niet wat meer regent, hè. Dus een paar spettertjes. Maar goed, we mogen niet klagen over het weer, want we hebben eigenlijk de hele dag wel goed weer gehad. Vanmorgen was het even wat vies en nat, maar verderop ging het prima. En dan is keuring buiten weer mooier als binnen, maar als het de hele dag regent, dan zit je toch ook liever onder het dak. En dan laten de paarden zich in de manege ook goed zien. Goed, we hebben 6 paarden terug in die kampioensring. 6 goede paarden, maar over het algemeen dacht ik dat wij als jury enorm te spreken waren over de kwaliteit vandaag. Tenminste, de 3-jarigen en mijn collega's heb ik gehoord, die hadden ook goede kwaliteit paarden. Maar niet allemaal paarden voor de centrale keuring. Maar dat wil niet wegnemen dat je een goed paard hebt. Hieruit deze 6 hebben we een kampioen en een reservekampioen. Een vullentje wat zich heel prima laat zien en ook heel gemakkelijk draafde. Een twenter wat heel gemakkelijk stapt en ook lichtvoetig was in de draf. Zij waren al de kampioen en de reservekampioen van jeugd. Dan hebben we 90 en 120, 2 3-jarige paarden, hele goede kwaliteit paarden. En ook zo bij nummer 139 en nummer 141, ook 2 hele goede paarden. Een hele goede stermerrie en een goede kroonmerrie. Maar goed, wij hebben toch gekozen voor wat jeugd. Niet de jeugd, de jongste jeugd, maar de wat oudere jeugd. De 3-jarige paarden. En wij vonden dat nummer 90 de reservekampioen was. En nummer 120 de kampioen. Gefeliciteerd. En dan denk ik dat ik namens het jurykorps spreek dat wij vandaag een hele goede dag hebben gehad. En wij willen de fokvereniging bedanken voor de goede ontvangst en de goede zorgen voor ons. En de deelnemers voor de goede kwaliteit paarden en dat uw paarden ook op tijd bij de ring waren. Dank u en tot volgend jaar. Dankjewel Piet en alle juryleden die hier vandaag zo positief hebben gekeurd. We hebben een prachtige kampioen, Minte van de Oude Kneefsebaan. Hij is algeheel kampioen van de Friese paarden in Schijndel 2023. Ja, de opperste eer natuurlijk. En net daaronder Liu Ha, jonge Jouwe, die een algeheel reservekampioen is. Het kampioensbord wordt uitgereikt door degene die het KVPS vertegenwoordigt. En dat zal in dit geval Jan Rijmakers zijn, die als ambassadeur van het KVPS en natuurlijk een aantal maanden in het, of een aantal, al meer of een aantal jaren zelfs, in het hoofdbestuur heeft gezeten van het KVPS. Hij overhandigt het speciale kampioensbord aan de winnaars. En dan hebben we natuurlijk een niet te vergeten de wisseltrofee.
En wie weet erin. Dit is een trofee die al jaren in de fokvereniging aanwezig is. Een prachtig beeld wat gewoon spontaan is gemaakt door de kunstenaars Jean Bremers en Marianne Bremers. Die spontaan dit beeld hebben gecreëerd en dat is al jaren, wordt dat elk jaar weer aan de nieuwe kampioen uitgereikt en het jaar daarop weer aan de volgende. Deze keer is het dan de prachtige winnaar Minte van de Oude Kleefsebaan en aan haar fokker en eigenaar van Rossum uit Overasselt. Nou, meer is er ook niet te dragen aan prijzen bijna. Volle handen. Super. En dan wil ik graag nu een moment voor het Wilhelmus. Ja, super verdiend. En dan nu, als iedereen zich uit de voeten heeft gemaakt, dan willen we nog graag een mooie ereronde. Ja, voordat we de laatste ronde maken met deze paarden wil ik natuurlijk even deze kampioensvoorbrengers bedanken. Kampioensvoorbrengers, dat zijn er maar 2. En die hebben misschien ook wel die hebben ook het meeste gelopen. Dus jongens, bijzonder bedankt voor jullie inzet en voor jullie kwaliteiten. En ik wil natuurlijk even alle vrijwilligers bedanken, want je hebt ook de hele tijd in de regen gestaan, Toon. Wij staan allemaal gewoon in de regen en het is zo vanzelfsprekend dat het elke fokdag weer gaat zoals het gaat en zoals het goed gaat. Maar dat is niet allemaal vanzelfsprekend, want daar hebben we een team voor die daar elk jaar weer deze terreinen inrichten. En op de achtergrond vaak gewoon hun ding doen. Gewoon heel simpel hun ding doen. Die hoor je niet, die zie je niet. Maar ze hebben gewoon ervoor gezorgd dat het weer een vlekkeloze fokdag geworden is. Zoals dat bijna altijd zo gebeurt. Ondanks de regen. Maar misschien heeft de regen wel iets extra's gebracht voor deze prachtige kampioenen. En voor de eigenaren van deze prachtige kampioenen. Ik zou zeggen, we maken er een ererondje van. Regen, daar hebben we last van gehad. We hebben prachtige paarden gezien. En geweldige voorbrengers hebben we gezien. Hier ben een grote vriend. Geweldige voorbrengers. En ik zou zeggen, nog een prachtige ereronde voor deze prachtige kampioenen. Jongens, laat het nog maar eens zien. Wat jullie de hele dag hebben laten zien. Want dat is ook indrukwekkend. En ook vanzelfsprekend. Nou, één voordeel hebben deze jongens. Ze zullen in ieder geval vannacht heel goed slapen, hebben ze me al verteld. En misschien nog wel iets lekkers drinken. Dank jullie wel. Dit was de 43ste. Deze kampioenen lopen nog een keer, Toon, nog een rondje extra. En natuurlijk mijn lintenmeisjes, hè. Ze waren weer geweldig, hè. Dank jullie wel. En natuurlijk voor iedereen een welkom thuis straks weer. En tot een volgende activiteit. We hebben natuurlijk straks de nakeuring weer. En daar hoop ik jullie ook allemaal weer te zien. En natuurlijk de kampioenen heel veel succes, want we beginnen nu met de fokkerij. Wat gaat dat weer brengen? Heel veel succes. Dank je. Was goed weer.